Het water komt aan de bovenkant in. Die zorgt dat de schroef gaat draaien. En door die draaiende beweging komt er in de generator stroom vrij die wij aan het net toeleveren. Zo'n tekerenramp in Japan is duurzame energie over de hele wereld populair. Landustrie had al meer dan 90 aanvragen voor de vijzel kregen en de verwachting is dat het nog botgroeien zal. We maken natuurlijk wel plannetjes voor 2012, maar ik denk dat dit bijna een verdubbeling van de vijzelomzet zal betekenen. En misschien niet volgend jaar, maar zeker het jaar daarna. Dus ik denk dat we komend jaar toch aan 1 miljoen of 4 extra omzet denken. Dus dat is gigantisch voor ons. En heb je hem dan extra personeel nodig? Absoluut. Absoluut. Om ze te maken, maar ook om ze te verkopen, om ze te calculeren, om ze te ontwerpen. Dus daar zijn we al een beetje mee begonnen eerlijk gezegd. Hoeveel extra personeel de krek nodig is nog net bekend. Maar het gaat in eerste om in elk geval 10 man. 12 van de hydraulische vijzels binnen deze mannen op transport gaan naar Engeland. Ze worden plaatst in de Theems. Onze belangrijkste klant is de koningin van Engeland. Die vindt het ook heel belangrijk om groen te zijn. Hè? De Queen goes green, zeggen ze in Engeland. Dus wij zijn blij dat we daar in ieder geval aan mogen leveren. En die zijn nu net geleverd, worden binnenkort geïnstalleerd. En dan gaan we Windsor Castle van stroom voorzien. En dan nog 400 of 500 huishoudens in de naaste omgeving. De vijzels gaan alle uit Boeteland, want in Nederland binnen de hichteverschil net groot genoeg voor energie uit wetten.